Het moet gebeuren morgen en ik heb er wel heel veel zin in. Ik kan niet anders zeggen, het is een cruciaal duel. Dus twee teams die resultaat moeten halen. En dus wordt er van de morgen op het scherpst van de snede traind in het Cambuurstadion. Er moet wat gebeuren, in Willem II, want de eind van de competitie komt heel hut dichterbij. Morgen om 11 uur is de eerste van totaal 3 finales een feit. Ja, dat is een hele belangrijke wedstrijd natuurlijk en daar is iedereen zich van bewust. Daar kun je ook niet omheen. We moeten winnen. En, ja, dat is ook wel mooi. Dat zijn ook de wedstrijden waar je het voor doet en waar je het moet laten zien. De fans rennen warm van het duel, want het is haast uitverkocht. Nou, de spelers nog. Aanvaller Virgil Narsing is nog een twijfelgeval. Voor de rest is de selectie volslijn fit. Dat het 4-12 is, dat is bij Cambuur wel duidelijk. Het is wel een extra druk, natuurlijk, dat is zo. Naarmate je onderin staat met z'n tweeën en naarmate je dan geen resultaat haalt een aantal keer, dan levert het altijd extra druk op. Zeker bij een club als Cambuur, waar de mensen er echt fanatiek achter staan en waar ook heel veel emotie in de club is. Dus dat is alleen maar mooi. Na Willem II speelt het Cambuur nog in PSV en Excelsior. De grote concurrent, de Graafschap, had 2 punten meer. Zij speelden nog in FC Utrecht, AZ en Ajax. Als je naar een programma kijkt, dan zie je ze niet heel veel punten meer pakken misschien. Maar ja, je weet het nooit. Utrecht zou met de bekerfinale bezig kunnen zijn. Of ja, Graafschap die vecht ook voor zijn, ja, tegen degradatie. Dus ja, je weet nooit wat er gebeurt. Maar ik volg het zeker met bovengemiddelde interesse. Ja.